Dag Chris, de beurzen hebben de laatste tijd veel weg van een jojo. Hier en daar is er positief nieuws, dat doet de koersen opveren. Anderzijds blijft er heel veel onzekerheid die weegt op de beurskoersen. Chris, als co-head equity research bij de Groof Peterkam, laten we die toestand vandaag eens analyseren. Eerst naar de financiële indicatoren kijken. Oplopende inflatie in maart in de eurozone, 7,5%. Intussen centrale banken die hun beleid bijsturen. In Amerika is dat al begonnen. Ook de ECB kondigt nu renteverhogingen aan, of op zijn minst laat voelen dat die eraan gaan komen. Wat is de impact daarvan op de beurs op dit moment? Ja, dus zoals je al zei inderdaad, de volatiliteit is enorm toegenomen. Er zijn natuurlijk inderdaad die inflatiesignalen die maar sterk blijven. Anderzijds daaraan natuurlijk ook gekoppeld ja, grondstoffen die enorm toenemen. En dit kan, zoals je al zei, risico leiden tot enorme stijging van de interestvoeten. En uiteraard gaan aandelen daarop enorm gaan bewegen. En de vraag is inderdaad, wie gaat overleven in deze sectoren en wie niet? Dat is een beetje de vraag die we vandaag moeten stellen. Als we kijken naar de centrale banken natuurlijk. Dit was reeds aangekondigd dat zij hun aankopen van obligaties gingen verminderen. Dus eigenlijk waar vandaag vooral de grote klappen zijn gevallen, zijn de obligatiemarkten. Maar de aandelenmarkten zien ook af. Maar je moet eigenlijk sector per sector gaan analyseren wat er daar juist aan de hand is natuurlijk. Aandelenmarkten zien af en een van de factoren die daartoe bijdraagt is de oorlog in Oekraïne. We hebben in Europa een energiecrisis, ook een grondstoffencrisis. Wat zijn de type aandelen die daardoor getroffen worden? Ja, als we kijken natuurlijk, de spelers die enorm veel grondstoffen moeten aankopen zonder dat ze die prijzen kunnen gaan doorvoeren, zijn natuurlijk de spelers die het heel moeilijk hebben. Ook bedrijven met zeer veel energie in hun verbruik zien het natuurlijk heel moeilijk vandaag de dag. Dat is natuurlijk een groot risico voor hen, operationeel. Dus terwijl de marges eigenlijk na COVID enorm aan het stijgen waren voor veel industriële spelers, zien zij vandaag toch wel een beetje af. En moet je echt goed gaan kijken welke sectoren dat je meer kan nemen die beter beschermd zijn tegen deze inflatieschokken natuurlijk. Hoe kijken jullie daar naartoe, Chris? Waar zien jullie dan vandaag die veilige havens? Ja, het is natuurlijk een beetje cherrypicking, hè, want veel sectoren hebben het natuurlijk moeilijk. Maar als we kijken naar de bedrijven waar wij toch wel van houden, zijn er enerzijds de bedrijven die inderdaad de prijszettingsmacht hebben om bij de consumenten de prijzen te gaan doorrekenen, om zo inderdaad die marge te gaan vrijwaren. Uiteraard is er een korte dip van de marge die wel zichtbaar zal zijn, maar zij kunnen hiermee leven. Anderzijds prefereren we ook bedrijven met een zeer sterke balans, die enerzijds dus een kussen hebben om te zeggen een schok te kunnen opvangen, maar anderzijds kunnen die ook gaan profiteren van opportuniteiten om zwakkere concurrenten te gaan overnemen. Waar we ook van houden zijn bedrijven natuurlijk die reeds bepaalde herstructureringen of verbeteringsprocessen hebben ingezet, die eigenlijk ook in deze crisis continu betere resultaten zullen gaan publiceren. En dat zorgt er natuurlijk voor dat je een ideale mix hebt om te gaan kijken naar bedrijven in de consumer space, bijvoorbeeld sommige sterkhouders. Of als we kijken naar bijvoorbeeld isolatiespelers zoals de Recticel. Dat zijn wel spelers die natuurlijk in deze omstandigheden het goed kunnen doen. Ja, Recticel is een mooi voorbeeld. Die energiecrisis momenteel in Europa, die biedt voor bedrijven ook wel een aantal opportuniteiten. Ja, dat is duidelijk. Europa wil zich minder afhankelijk gaan maken van bepaald gas en olie uit Rusland natuurlijk. Dit zal een lange termijn strategie worden. Het wordt ook al reeds in wetgeving gegoten, de Green Deal, waarbij dat inderdaad onze CO2-afdruk moet enorm gaan verlagen. En spelers zoals Recticel en Kingspan zijn klassieke spelers die ervan zullen gaan profiteren. Maar ook als we kijken naar energiespelers met de huidige hoge prijzen. Een Elia bijvoorbeeld profiteert daar wat van. Maar ook als we naar iets breder gaan kijken, zie je toch een aantal bedrijven die hier te uitgaren moeten gaan spinnen. Ja, en naast die energie moeten we het natuurlijk ook over grondstoffen hebben. Hoe zit het voor bedrijven die daar sterk van afhankelijk zijn? Ja, sommigen natuurlijk gaan daar ook garen bij spinnen. We hebben een B-kaart die toch wel het momenteel misschien wat moeilijker heeft, maar eigenlijk wel een heel goed traject aan het afleggen is en zijn prijzen ook als marktleider kan doorduwen. Ook een Solvay zien we een beetje in die groep zitten. Als we gaan breder gaan kijken naar de spelers die gewoon profiteren van de hogere grondstoffen die ze herwerken, ja, dan kom je bijvoorbeeld uit bij een Nederlandse OCI of bij het Belgische CIPEF, die natuurlijk volop profiteren van de huidige OOS in de grondstoffenmarkt. Chris, bedankt voor die analyse. Ik onthoud vooral dat de beurs ook vandaag nog altijd opportuniteiten biedt. Inderdaad, graag gedaan.